Maatschappelijke stages in Venray. Het is vandaag 12 september. Dit is het PLMA-journaal. Afgelopen woensdag organiseerde het Reiland College een markt voor de maatschappelijke stage. Hier konden stageaanbieders hun stage promoten bij de leerlingen. Sinds 2007 wordt de maatschappelijke stage door de middelbare school in Venray georganiseerd. Met als doel leerlingen in contact brengen met het vrijwilligerswerk. De maatschappelijke stage is een aantal jaar verplicht geweest. Maar sinds 1 augustus 2014 is dit afgeschaft. Toch vindt het Reiland College de stages zo belangrijk dat zij besloten hebben door te gaan met het project. Nou, de ervaringen die wij al 8 jaar in Venray hebben gedaan. En het belangrijkste is natuurlijk de ervaring van leerlingen, ouders en organisatie. Hebben ons toen besluiten om ermee door te gaan in Venray. Hoe zijn die ervaringen dan? Wat zijn voorbeelden? Nou, voorbeelden. Ik zou zeggen, vraag het de leerlingen zelf. Ik bedoel, je ziet wat een enthousiasme deze markt vanmiddag ook weer teweeg brengt bij leerlingen en ook stagebieders die hun organisatie kunnen promoten. Nou ja, en de maatschappelijke stage is ook ingegroeid in Venray. Er stonden diverse stageaanbieders, waaronder judovereniging Venray, maar ook organisaties zoals de Zonnebloem, KBO en de Zorggroep op de markt. Loek Hagens van wijkontmoetingscentrum Het Schupke bood ook een stage aan. Hij heeft het werken met de maatschappelijke stagiaires de afgelopen jaren als zeer positief ondervonden. Tot op heden zijn de ervaringen allemaal hartstikke goed. Vooral in de zomervakanties. Ja, het is onbegrijpelijk, maar er kwamen zelfs stagiaires. Die hebben de hele zomervakanties, ieder weekend hadden we 1 of 2 stagiaires. En door de week werden geholpen met inloop, met kaarten, op dinsdagmiddag. Dus het was echt wel fijn. Ja. Aan de hand van foto's, video's en uitleg probeerden de aanbieders hun stages te promoten. Het populairste marktkraampje was duidelijk die van het Sint-Nicolaasgilde. Daar stonden vooral veel meiden om zich nu al aan te melden voor de activiteiten rond 5 december. Het gaat om het assisteren in en rond de intocht. Dus de voorbereidingen voor de intocht, de koopavonden, koopzaterdag, koopzondag. Dus alle activiteiten die wij organiseren rond 5 december. En kan iedereen die zich nou aanmeldt geplaatst worden? Ik ben bang van niet, want ik had net al een aantal van rond de 30. Dus ja, daar kunnen wij geen plaats aan bieden, want we willen de mensen wel wat kunnen bieden. Dus ze moeten wel wat te doen hebben. Het is niet zo van, dat ze met de handen over elkaar bij ons komen staan. Dat is voor hun niet leuk en voor ons niet. De stagemarkt is bedoeld voor leerlingen uit het 3e en 4e leerjaar. Hierdoor kunnen ze zich oriënteren op de maatschappelijke stagemarkt. Maar sommige van de leerlingen weten eigenlijk al wat ze willen gaan doen. Ik ga bij KRO Venray in de camphaan ouderen helpen hoe ze een mobiel of tablet moeten gaan gebruiken. En waarom gekozen voor die stage? Ik heb vorig jaar met mijn hele klas ook al een middagstage gelopen bij de camphaan. En nou ik toch een stage misschien, dat lijkt me dat wel leuk om te doen. Daar moet je denk ik wel heel veel geduld voor hebben, of niet? Soms, maar ze zijn niet allemaal even langzaam. Dus ze willen wel graag leren ook. Heel veel. Ik heb wel gedanst bij de kleintjes en ik wil dat graag gaan gebruiken. Maar als het niet kan, dan ga ik misschien bij de judo helpen. Waarom zou je voor judo misschien kiezen? Nou, mijn vader en broer doen eraan mee en ik help hem altijd graag. Dus ja. En jij, wat vind jij ervan? Heb jij hier iets bij gezien? Ja, Zwarte Piet lijkt me wel leuk. Zwarte Piet is volgens mij super populair, of niet? Ja, iedereen wil dat doen. Want het is gewoon leuk om kinderen snoep te geven en ja, daar worden ze blij van. Het is leuk om te zien. De ervaringen bij de stageaanbieders, docenten en leerlingen die de maatschappelijke stage al hebben afgerond zijn over het algemeen positief. Maar wat vinden de leerlingen die de stage nog moeten lopen er eigenlijk van? Nou, sommige kinderen zien er erg tegenop, maar ik vind het wel leuk dat je ook iets terug kunt doen voor de maatschappij. Stom. Ja, eigenlijk wel. Ja, eigenlijk wel. Ja. Moet je zoveel uren iets gaan doen wat je eigenlijk misschien niet eens dus geweldig vindt of later iets mee kunt. Oké, misschien leer je er wel van wat je volgend jaar wilt doen, maar het is gewoon na school weer gewoon liefst rust en nou moet je per se wel doen.
Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Maandag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht blijft het droog. Wel ontstaan er mistbanken. Ook overdag blijft het droog en tijdens de ruime, zonnige periodes stijgt het kwik naar zo'n 22 graden. De zondag ziet er, net als zaterdag, zonnig uit met temperaturen rond de 22 graden. Bedankt voor het kijken, een prettig weekend en graag tot maandag.